Het bloed dropte nog van de messen toe. Gaius Julius Caesar Augustus Germanicus. Die de wereld zou kennen onder de bijnaam Caligula. Zijn ogen opsloeg. Het lijk van zijn oom Tiberius te aanschouwen. Het was het jaar 37 na kraar, en de scherpe uur van de dood mengde zich met de aroma van wierook, die brandde in het keizerlijk paleis van Misenum. De jongman van slechts 40 jaar observeerde het verrimpelde en stieve lichaam met een uitdrukking, die schommelde tussen verlichting en iets veel duisters, een machtshunger, die al jaren in zijn verdorven ziel broedde. Op dat moment, terwijl senatoren hun felicitaties fluisterden en de praetorianen zich in eerbied bogen, kon niemand zich voorstellen dat ze getuige waren van de geboorte van de meest verdorven en rede van de Romeinse keizers. Caligula was opgegroeid tussen de legioenen van de Rijn, waar zijn vader Germanicus de troepen aanvoerde, met een stevige hand en een nobel hart. Daar tussen de ruwe en loyale soldaten kreeg de jongen de bijnaam die hij tot zijn dood zou dragen, Caligula, naar de kleine militaire sandalen die hij droeg, miniatuurversies van de laarzen van de legionairs. De veteranen aanbaden hem en zagen in hem de belofte van een glorieuze toekomst voor Rome. Zijn heldere lachen galmde door de kampen en zijn aanwezigheid bracht geluk in de veldslagen. Maar toen Germanicus op mysterieuze wijze stierf in Syrië vergiftigd, zo fluisterden kwaadsprekers, in opdracht van Tiberius zelf, brak er iets onherstelbaar in het hoofd van het kind. De jaren die volgden waren een lijdensweg van vernederingen en terreur. Tiberius, paranoïd en wreed, hield Caligula gevangen als een gouden gijzelaar op Capri, zijn gevangeniseiland waar de meest afschuwelijke ondeugden bloeiden onder de mediterrane zon. De oude keizer onderwierp de jongeman aan vertoningen van verdorvenheid die de duivels van de hel zouden doen blozen. Caligula leerde dat absolute macht betekende absolute vrijbrief voor elke perversie, elke vreedheid, elke gril die zijn zieke geest kon bedenken. In de benauwende nachten van Capri, terwijl de schreeuwen van Tiberius' slachtoffers door de marmeren gangen galmden, absorbeerde de toekomstige keizer lessen die Rome zouden veranderen in een nachtmerrie van bloed en waanzin. Toen hij uiteindelijk de troon besteeg, werd Caligula verwelkomd als een redder. Het Romeinse volk, uitgeput door de sombere jaren van Tiberius, zag in de jonge keizer de belofte van een nieuw gouden tijdperk. Zijn eerste maanden aan de macht werden gekenmerkt door gebaren van edelmoedigheid die de burgers op straat lieten dansen. Hij bevrijdde politieke gevangenen, deelde royale bonussen uit aan de praetorianen, en het volk organiseerde spectaculair spelen en gaf de volksvergaderingen het recht terug om magistraten te kiezen. De beelden van Tiberius werden neergehaald en vervangen door bustes van de nieuwe keizer, wiens jonge en mooie gezicht de belofte van betere dagen leek uit te stralen. Rome ademde opgelucht, zonder te vermoeden dat het naar een afgrond van verschrikkingen werd geleid. Maar het masker van welwillendheid begon al snel te verzwijven en onthulde het monsterlijke gezicht dat erachter schuilging. De transformatie was geleidelijk, bijna onmerkbaar in het begin. Kleine grillen die toegeschreven konden worden aan jeugd en onervarenheid bleken, al snel tekenen van een verstoorde geest, die de grenzen van zijn absolute macht testte. Caligula begon te eisen dat hij niet alleen als keizer, maar als een levende god werd behandeld. Hij liet een tempel voor zichzelf bouwen en benoemde priesters voor zijn cultus. Zijn beelden verspreidden zich over het hele rijk, en hij nam zelf goddelijke poses aan tijdens publieke ceremonies, eisen dat iedereen zich voor zijn goddelijke majesteit boog. De keizerlijke waanzin manifesteerde zich op steeds bizardere en angstaanjagendere manieren. Caligula ontwikkelde de gewoonte om lange en intieme gesprekken te voeren met de beelden van de goden, vooral met Jupiter, die hij als zijn gelijke en rivaal beschouwde.
Getuigen vertelden dat ze hem hadden gezien, terwijl hij geheimen fluisterde in het marmeren oor van Apollo, of staatszaken besprak met het beeld van Mars. Tijdens stormen klom hij op het dak van het paleis, om Jupiter tonans uit te dagen, schreeuwde hij bedreigingen naar de hemel, en zwaaide hij met zijn zwaard tegen de bliksem. Dood mij of ik dood jou, brulde hij naar de zwarte wolken terwijl de hovelingen zich verschrikt verscholen, vrezende dat de goden zulke godslastering zouden wreken. Maar het was in de relatie met zijn soldaten dat de verdorvenheid van Caligula nieuwe hoogten van afschuwelijkheid bereikte. De keizer die ooit door de legioenen was aanbeden als een gezegend kind, zag nu in de Praetorianen instrumenten voor zijn meest smerige genoegens. Hij begon te eisen dat de jongste en mooiste bewakers zich naakt in zijn privévertrekken moesten presenteren, onder het voorwendsel van medische inspecties, om te garanderen dat ze in goede conditie waren. Om het rijk te beschermen, wat er tijdens deze privésessies gebeurde, werd in donkere hoeken van de kazernes gefluisterd, maar niemand durfde openlijk te spreken over de vernederingen die de keizer zijn eigen verdedigers oplegde. De meest schokkende verslagen kwamen van de slaven die dienden in de keizerlijke baden. Caligula had een ziekelijke obsessie ontwikkeld voor reinigingsrituelen, die zijn soldaten op manieren betrof die elke beschaafde beschrijving tarten. Tijdens de baden die uren duurden dwong de keizer de Praetorianen deel te nemen aan reinigingsceremonies, die in werkelijkheid vertoningen van seksuele vernedering waren. De jonge soldaten die hadden gezworen om Rome met hun leven te beschermen, werden gereduceerd tot lustobjecten voor een geesteszieke tiran, die met hun lichamen speelde zoals een vreed kind met insecten speelt. De keizerlijke termen, ooit symbolen van Romense beschaving en verfijning, veranderden in nachtmerriescènes. De stoom die opsteeg van het warme water droeg niet alleen de geur van geparfumeerde oliën, maar ook de geur van angst en vernedering. Caligula had overal gepolijste bronzen spiegels laten installeren, waardoor een labyrint van reflecties ontstond, waarin elke beweging, elke uitdrukking van horror of walging op de gezichten van de soldaten oneindig werd vermenigvuldigd. De keizer verheugde zich in het observeren van dit kaleidoscoop van lijden, lachend met een scherpe lach die tussen de marmeren kolommen weergalmde als het geschreeuw van een harpij. De oudere Praetorianen, veterinen van glorieuze campagnes, keken machteloos toe hoe hun jongere kameraden ten onder gingen. Er was iets bijzonder wreeds in de manier waarop Caligula zijn slachtoffers koos, altijd de meest veelbelovende, degenen wier ogen nog schitterden van idealen van eer en plicht. Het was alsof de keizer de beste voorbeelden van Romense deugd bewust wilde breken, ze reduceren tot lege schimmen van mannen. Marcus Servilius, een centurio die onder Germanicus had gediend, en Caligula kende van kindsbeen af, noteerde in zijn fragmentarische memoires de gruwel van het zien van jonge soldaten die de keizerlijke vertrekken verlieten met dodelijke blikken, alsof hun ziel uit hun lichaam was gerukt. De perversiteit beperkte zich niet tot de baden. Caligula creëerde een groteske hiërarchie, waarin soldaten niet werden geclassificeerd op basis van hun moed of militaire vaardigheid, maar op hun bereidwilligheid om aan de seksuele grillen van de keizer te voldoen. Degenen die weerstand boden, werden publiekelijk geëxecuteerd of naar de loodmijnen op Sardinië gestuurd, een lood dat erger werd geacht dan de dood. Degenen die zich onderwierpen werden beloond met goud en promoties, wat een sfeer van moral corruptie creëerde die de hele Praetoriaanse garde infecteerde. De militaire eer opgebouwd gedurende eeuwen van Romense traditie, viel uiteen als perkament blootgesteld aan vuur. Maar als de vernedering van de soldaten schokkend was, overtrof de behandeling die Caligula zijn familievrouwen en de vrouwen van de Romense aristocratie gaf elke perverse verbeelding. De keizer ontwikkelde een ziekelijke obsessie met het onteren van maagden,
oud-adellijke families, vooral degenen die op het punt stonden te trouwen. Tijdens banketten liep hij tussen de gasten als een roofdier, dat zijn prooi opspoort, stopt bij gehuwde vrouwen, en onderzoekt ze met wellustige ogen die elke ronding, elk intiem geheim blootlegden. Vanavond ben je van mij, fluisterde hij in het oor van zijn oudverkorene, terwijl de echtgenoot verlamd was van angst. De spelen begonnen zoals gewoonlijk, met gladiatoren die tegen wilde diersten terwijl het publiek hun bloeddorst gebrullend goedkeurde. Caligula voorzat de festiviteiten gekleed als Mercurius, met gevlokelde sandalen en een helm versierd met pauwenveren. Zijn verschijning was tegelijkertijd belachelijk en angstaanjagend, een valse god, wiens zelfverklaarde goddelijkheid de waanzin die zijn ziel verteerde niet kon verbergen. Tijdens de gevechten gebaarde hij heftig, schreeuwde hij tegenstrijdige instructies naar de gladiatoren, en dreigde hij degenen te executeren die niet met voldoende felheid vochten om aan zijn grillen te voldoen. Toen het tijd was voor de pauze, stond Caligula op van zijn gouden troon met bewegingen die een groeiende innerlijke onrust verraadden. Zijn naaste adviseurs merkten op dat hij overmatig zwettende was ondanks de winterkou, en zijn handen trilden lichtjes, terwijl hij de plooien van zijn toga rechtte. Sommige latere historici zouden speculeren of de keizer zijn naderende dood had voorvoeld, maar de meeste getuigen waren het erover eens dat hij gewoon verlangde terug te keren naar zijn privévertrekken, waar nieuwe slachtoffers op zijn sadistische grillen wachten. De ondergrondsgang waar de samenzweerders wachten was een nauwe, slecht verlichte tunnel, oorspronkelijk gebouwd om keizers discreet tussen het theater en het paleis te laten bewegen. De vochtige stenen muren weergalmden het weer geluid van de menigte hierboven, waardoor een claustrofobische atmosfeer ontstond die de spanning van de laatste momenten versterkte. Sharia en zijn metgezellen wachten in de schaduwen, hun adem vormde kleine wolkjes damp in de koude lucht, terwijl ze nog een laatste keer de positie van hun dolken controleerden. Toen Caligula eindelijk in de gang verscheen, vergezeld van slechts enkele ongewapende dienaren, leek hij kleiner en kwetsbaarder dan zijn reputatie suggereerde. Zonder de keizerlijke ornamenten en de kunstmatige majesteit van de troon, was hij gewoon een 50-jarige jongeman met waanzinnige ogen en handen bevlekt met het bloed van ontelbare slachtoffers. Voor een moment aarzelden de samenzweerders, er was iets bijna zieligs aan de eenzame figuur die naar zijn lot toe liep. Maar toen herinnerde Sharia zich de vernederde soldaten, de verkrachte vrouwen, de verwoeste families, en zijn vastberadenheid keerde terug met dubbele kracht. De eerste slag kwam als een verrassing, een dolk die tussen de ribben van Caligula drong met een dof en visceraal geluid. De keizer keek naar beneden, zag het bloed zijn witte toga beginnen te bevlekken, en voor een moment was zijn uitdrukking puur ongeloof, alsof hij niet kon begrijpen dat iemand het had gewaagd hem aan te vallen. Toen kwamen de andere samenzweerders tevoorschijn uit de schaduwen, en de messen begonnen zijn vlees te snijden en te doorboren met een woede die zich jarenlang had opgehoopt tijdens vernedering en terreur. Elke slag droeg het gewicht van een onrecht, elke snede wreekte een gruweldaad begaan door de tiran. Caligula probeerde te schreeuwen, maar het bloed dat uit zijn doorgesneden keel spoot veranderde zijn woorden in onuitstaanbare korgelgeloden. Zijn ogen, dezelfde ogen die met sadisme hadden gezenen, terwijl hij het lijden van zijn slachtoffers gadesloeg, weerspiegelden nu alleen maar terreur en onbegrip. Hij viel op zijn knieën, zijn handen probeerden wanhopig het bloed te stoppen, dat uit tientallen wonden stroomde, maar het was nutteloos. Het leven vloeide uit zijn lichaam met dezelfde snelheid waarmee hij dat van zoveel anderen had vernietigd. In zijn laatste momenten, terwijl zijn bewustzijn wegebde, begreep hij misschien de vreselijke ironie van zijn situatie. De zelfverklaarde God had zich even sterfelijk getoond als elke gewone man. De stilte die volgde op de dood van Caligula was spraakzamer dan welke toespraak dan ook.
De samenzweerders bleven lange minuten bewegingloos staan, het vernielde lichaam van de tiran gadeslaande, terwijl ze de omvang van wat ze zojuist hadden gedaan mentaal verwerkten. Het keizerlijke bloed waarvan Caligula beweerde dat het anders was dan het gewone bloed van stervelingen, verspreidde zich over de stenen vloer precies, zoals dat van elk ander slachtoffer. Er waren geen goddelijke donderbuien, geen hemelse wraak, alleen het lijk van een jonge waanzinnige die tijdelijke macht had verward met eeuwige goddelijkheid. Het nieuws van de dood van Caligula verspreidde zich door de stad met de snelheid van vuur in droog stro. Sommige reacties waren van nauwelijks verholen vreugde. Families die geliefden waren verloren aan de keizerlijke waanzin vierden discreet de bevrijding van hun nachtmerrie. Andere waren van oprechte angst, want veel burgers waren zo gewend aan de tirannie dat ze de chaos vreesden die zou kunnen volgen op de dood van de keizer. De Praetoriaanse soldaten, verdeeld tussen opluchting en onzekerheid over hun toekomst, hielden een gespannen waakhouding, terwijl ze op instructies van hun superieuren wachten. Maar misschien wel de meest onhullende reactie kwam van de overlevende slachtoffers van Caligula. Veel van de vrouwen die door de keizer waren verkracht stortten gewoon in tranen uit, niet van verdriet, maar van een zo diepe opluchting dat hun lichamen het niet konden bevatten. Soldaten die in de keizerlijke baden waren vernederd keken elkaar aan met een mengeling van schaamte en bevrijding, alsof ze wakker werden uit een gedeelde nachtmerrie. Er was iets tegelijkertijd tragisch en hoopvol aan deze reacties, het bewijs dat zelfs onder de meest absolute tirannie, de menselijke geest een vonk van waardigheid behoudt, die geen enkele tiran volledig kan uitdoven. Het lichaam van Caligula werd gecremeerd in een eenvoudige en snelle ceremonie, zonder de traditionele keizerlijke eerbewijzen die aan zijn voorgangers waren verleend. Er waren geen plechtige processies, geen publieke rouw, geen tempels gebouwd ter nagedachtenis aan hem. Zijn as werd discreet begraven en zijn naam werd opzettelijk weggelaten uit veel officiële registers, een informele damnatio memoriae, die de collectieve wens weerspiegelde om de verschrikkingen van zijn bewind te vergeten. Het was alsof Rome probeerde de sporen uit te wissen van een nachtmerrie die te lang had geduurd. Maar de echo's van Caligula's waanzin weerklonken lang na zijn dood. Het rijk dat hij had verdorven zou decennia nodig hebben om volledig te herstellen van de schade die tijdens zijn 4-jarige regering was aangericht. Het vertrouwen in de keizerlijke instellingen was onherstelbaar gezaad, en de Romeinse aristocratie ontwikkelde een blijvende paranoia ten aanzien van absolute macht, wat zich zou manifesteren in samenzweringen en staatsgrepen die de volgende eeuwen zouden markeren. Het precedent dat Caligula schetste, dat een keizer tegelijk almachtig en volkomen krankzinnig kon zijn, zou de Romeinse geschiedenis tot het einde van het rijk achtervolgen. In de eeuwen die volgden, probeerden historici en filosofen te begrijpen hoe een jongeman die door de soldaten was aanbeden en door het volk was toegejuicht, zich in zo'n absoluut monster kon transformeren. Sommigen schreven zijn waanzin toe aan een fysieke ziekte, misschien epilepsie of een hersentumor, die zijn persoonlijkheid beïnvloedde. Anderen zagen in zijn transformatie het onvermijdelijke gevolg van absolute macht die een geest corrumpeerde, die al geneigd was tot wreedheid. Er waren ook mensen die het bewind van Caligula interpreteerden als een goddelijke straf tegen een samenleving die zich had afgewend van de traditionele Romeinse waarden. De waarheid, zoals vaak het geval is bij de grote verschrikkingen van de geschiedenis, ligt waarschijnlijk in een complexe combinatie van al deze factoren. Caligula was tegelijk slachtoffer en beul, product van een systeem dat te veel macht concentreerde in de handen van één man en schepper van verschrikkingen die elke rationele rechtvaardiging te boven gingen. Zijn verhaal dient als een vreselijke herinnering aan het feit dat de beschaving een fragiele constructie is, altijd overgeleverd aan de waanzin van haar leiders. De erfenis van Caligula leeft voort, niet alleen in historische verslagen, maar ook in het collectieve verbeelding van de mensheid als symbool van macht die door waanzin wordt verdorven.
Zijn figuur spook door de bladzijden van de geschiedenis als een spook dat ons eraan herinnert dat zelfs de meest geavanceerde samenlevingen monsters kunnen voortbrengen die in staat zijn tot daden die elke morele begrip tarten. In elke dictator die opkomt, in elke leider die macht verwart met goddelijkheid, in elk regime dat mensen reduceert tot lustobjecten of instrumenten van sadisme, kunnen we echo's zien van de waanzin die de jonge Romeinse keizer bijna 2000 jaar geleden verteerde. En misschien is het juist die tijdloosheid van het kwaad die het verhaal van Caligula zo verontrustend en fascinerend maakt. Het dwingt ons om de mogelijkheid onder ogen te zien dat gruwel geen geïsoleerde historische afwijking is, maar een altijd aanwezige potentie in de menselijke natuur, die alleen wacht op de juiste omstandigheden om in al zijn woede tevoorschijn te komen. Modern onderzoek naar de psychologie van tirannen als Caligula onthult angstaanjagend consistente patronen, de toxische combinatie van kindertrauma, absolute macht en het ontbreken van institutionele grenzen creëert ideale omstandigheden voor het bloeien van de meest extreme vreedheid. De jongen die opgroeide tussen liefdevolle soldaten en later werd blootgesteld aan de verschrikkingen van Capri droeg in zijn geest de zaden van een kosmische wraak tegen een wereld die zijn onschuld had verwoest. Toen hij eindelijk de macht kreeg om wraak te nemen, richtte zijn woede zich niet alleen tegen de directe schuldigen, maar tegen de hele mensheid. De verslagen over Caligula's laatste dagen, fragmentarisch bewaard in perkamenten, die pas in de vorige eeuw werden ontdekt, schilderen een nog angstaanjagender beeld van zijn mentale achteruitgang. Volgens deze documenten was de keizer gaan geloven dat hij onsterfelijk was en dat zijn dood slechts een overgang zou zijn naar een hogere vorm van goddelijke existentie. In de dagen voorafgaand aan zijn moord werd hij gezien, terwijl hij door de tuinen van het paleis liep en levendig met onzichtbare figuren sprak, naar de lucht gebaarde en lachte om grappen die alleen hij begreep. Gaius Scribonius, een lijfarts die geheime aantekeningen bijhield over de geestelijke gezondheid van de keizer, beschreef in zijn clandestine notities steeds frequenter episodes van losmaking van de realiteit. Caligula bracht uren door met staren in spiegels, herkende zijn eigen beeld niet en beval zelfs de executie van verschillende slaven, omdat ze zijn spiegelbeeld hadden gestolen. Tijdens banketten serveerde hij eten aan lege stoelen, bewerend dat ze bezet waren door de geesten van zijn slachtoffers, die waren teruggekeerd om hem te bedanken voor de lessen in nederigheid die hij hun had geleerd. De keizerlijke paranoia bereikte zijn hoogtepunt in de laatste dagen. Caligula liet macro. De Praetoriaans prefect die instrumentiel was geweest in zijn opkomst naar de macht executeren beschuldigend van samenzwering met onderaardse demonen om zijn godelijkheid te stellen. Daarna beval hij dat alle spiegels in het paleis met zwarte stof werden bedekt omdat hij beweerde dat ze portalen waren waardoor zijn dode vijanden zijn bewegingen observeerden. Het keizerlijke paleis, ooit een symbool van pracht en macht, was veranderd in een krankzinnenhuis waar elke sadhu denkbeeldige bedreigingen verborg en elke fluister werd geïnterpreteerd als bewijs van verraad. Maar het was in de behandeling van zijn eigen familie dat Caligula's waanzin zijn meest verontrustende facetten onthulde. Na de dood van Drusilla beval hij dat zijn twee andere zussen, Agrippina en Julia Livilla, werden verbannen naar afgelegen eilanden waar ze konden mediteren over hun zonden tegen de keizerlijke goddelijkheid. Voordat hij hen naar de verbanning stuurde, dwong hij hen deel te nemen aan een groteske ceremonie waarbij ze publiekelijk trouwden met gladiatoren, die ter dood waren veroordeeld. Deze gedwongen huwelijken voltrokken voor een publiek van verschrikte senatoren. Het was alsof de keizer zijn hele familiestam symbolisch wilde besmetten, elk spoor van zuiverheid vernietigend, dat zijn eigen absolute corruptie zou kunnen evenaren. De brieven die Agrippina tijdens haar ballingschap stuurde, ontdekt bij archeologische opgravingen in de jaren,
bieden een uniek perspectief op de laatste maanden van Caligula's regering, geschreven in code om keizerlijke censuur te voorkomen. Onthullen deze brieven een vrouw die kapot was gemaakt door de ervaring van het tegelijkertijd, zus, minnares en slachtoffer te zijn van de meest verdorven keizer van Rome. Hij is niet langer mijn broer, schreef ze in een brief aan een vertrouwde vriendin. Wat zijn lichaam bewoont is iets dat uit de diepten is gekomen, iets dat zich voedt met pijn en krooit met elke verkoten traan. Soms word ik 's nachts wakker en kan ik zijn gelach nog steeds horen echoen in mijn nachtmerries. Als de fysieke achteruitgang van Caligula in de laatste maanden van zijn regering werd met morbiditeit gedetailleerd beschreven door de keizerlijke schriftgeleerden. Zijn lichaam ooit beschouwd als een toonbeeld van jeugdige schoonheid, begon tekenen te vertonen van een vroegtijdige teleurgang die elke medische verklaring tartte. Donkere vlekken verschenen op zijn huid, zich uitbreidend vanuit zijn borstkas als inktvlekken, en zijn haar begon uit te vallen in plukken, waardoor zijn hoofdhuid bloot kwam te liggen en bedekt was met etterende wonden. Zijn tanden die ooit parelwit waren geweest, werden donkerder tot ze bijna zwart waren, en zijn adem kreeg een stinkende geur waardoor zelfs de meest ervaren hovelingen instinctief terugdeinsten. Nog verontrustender was de verandering in zijn stem. Wat ooit een helder en gezagsvol timbre was geweest, werd geleidelijk een schor en sissend geluid, dat meer leek op het gerijs van een slang dan op menselijke spraak. Tijdens zijn laatste publieke toespraken merkten veel burgers op dat de woorden van de keizer niet uit zijn keel leken te komen, maar van een veel dieper en duisterder plek. Kinderen begonnen onverklaarbaar te huilen als hij sprak, en zelfs de meest gehoorzame honden kromden en verstopten zich, wanneer zijn stem door de gangen van het paleis kalmde. De religieuze rituelen die Caligula in zijn laatste levensmaanden schiep, overstegen elke conventionele definitie van godslastering. Hij liet een altaar bouwen gewijd aan zichzelf, in het midden van het Forum Romanum, waar hij nachtelijke ceremonies uitvoerde. Die elementen combineerden van Orfische culten, Eleusische mysteries en magische praktijken geïmporteerd uit Egypte en Perzië. Tijdens deze sessies, die tot aan de dageraad konden duren, offerde de keizer niet alleen dieren, maar ook willekeurig gekozen mensen uit de Romeinse bevolking. Het bloed van de slachtoffers werd gemengd met wijn en verdeeld onder de gedwongen deelnemers, in een macabere communie, die bedoeld was om iedereen die aanwezig was te verenigen in de keizerlijke godheid. De beschrijvingen van deze rituelen, bewaard in de verslagen van Flavius, Josephus en andere tijdgenoten, schetsen een beeld van verschrikking dat de verbeelding tart. Caligula verscheen bij deze ceremonies volledig naakt, zijn lichaam ingesmeerd met een mengsel van bloed, honing en as van lijken, frenetisch dansend rond de slachtoffers, terwijl hij gezangen zong in talen die niemand kon identificeren. Sommige getuigen beweerden dat tijdens deze trance de stem van de keizer volledig veranderde, waarbij hij diepe en onmenselijke tonen aannam die tegelijkertijd uit zijn keel en de lucht om hem heen leken te komen, alsof meerdere entiteiten door zijn bezeten lichaam spraken. De reactie van het Romeinse volk op deze gruweldaden was een mengeling van verlammend terror en toenemende woede. Gezinnen verlieten 's nachts de stad, waarbij ze de gevaren van de wegen en bossen liever trotseerden dan te blijven onder het gezag van een keizer die duidelijk elk spoor van menselijkheid verloren had. Degenen die bleven, deden dat uit angst of omdat ze niet konden ontsnappen, en leefden elke dag alsof het hun laatste was, nooit wetende of ze zouden worden uitgekozen om deel te nemen aan de bloedige rituelen, of gewoon werden geëxecuteerd op keizerlijk bevel. De laatste verslagen over Caligula, voordat hij werd vermoord, beschrijven een man, als hij nog zo genoemd kon worden, die volledig losgekoppeld was van de gedeelde werkelijkheid. Hij voerde lange gesprekken met de standbeelden van de goden, niet als een smekeling of aanbidder, maar als een gelijke die kwesties van kosmische politiek besprak. Tijdens een van deze gesprekken bijgewoond door verschillende hovelingen,
werd Caligula gehoord toen hij aan Jupiter beloofde dat hij het universum met hem zou delen, verantwoordelijk zou zijn voor de aarde en de hel, terwijl de vader der goden slechts de controle over de hemel zou houden. De godslastering was zo absoluut dat zelfs de meest corrupte priesters van het hof bleek werden bij het horen ervan. Op de ochtend van zijn dood werd Caligula wakker en beweerde hij een profetische droom te hebben gehad, waarin hij met zijn vader Germanicus had gesproken. Die was teruggekeerd uit de Elyseese velden om hem te waarschuwen voor een samenzwering gesmeed door de minder belangrijke goden, die jaloers waren op zijn grootsheid. De keizer interpreteerde deze droom als een bevestiging van zijn komende onsterfelijkheid en geloofde dat elke moordaanslag alleen maar zijn transformatie tot een volwaardige godheid zou versnellen. Deze waanvoorstelling kan verklaren waarom hij zo onbezorgd de gang inliep, waar de samenzweerders op hem wachten. In zijn zieke geest was de dood slechts een volgende stap in zijn goddelijke verheffing. Toen de messen van de samenzweerders eindelijk zijn vlees vonden, was de uitdrukking op het gezicht van Caligula niet van pijn of angst, maar van diepe verwarring. Zijn laatste momenten werden niet gekenmerkt door kreten van pijn, maar door onsamenhangende gemompel, waarin hij zinnen herhaalde als de goden liegen, en waar is mijn onsterfelijkheid? Het was alsof in die laatste momenten de brute realiteit van de sterfelijkheid tijdelijk, het waanzinnige gordijn, dat zijn geest had omhuld had doorbroken, en voor een kort moment de verschrikkelijke waarheid van zijn louter menselijke conditie had geopenbaard. De stilte die volgde op zijn dood was meer dan de afwezigheid van geluid. Het was de collectieve uitademing van een rijk dat zijn adem had ingehouden tijdens 4 jaar van een nachtmerrie. Rome ontwaakte langzaam uit een collectieve trance, als een hele stad die tevoorschijn kwam uit een koortsige droom. Maar de littekens die het bewind van Caligula had achtergelaten, waren te diep om gemakkelijk te genezen, en de echo's van zijn waanzin zouden door de eeuwen heen blijven nahalmen, toekomstige generaties eraan herinnerend dat de grens tussen beschaving en barbarij veel vager is dan we zouden willen geloven. Zo eindigde het leven van Gaius Julius Caesar Augustus Germanicus, door de geschiedenis bekend als Caligula, het geliefde kind dat zich transformeerde in het meest absolute monster dat Rome ooit had gekend. Zijn verhaal blijft een somber bewijs van het menselijke vermogen tot kwaad wanneer absolute macht wordt gecombineerd met een geest die is gecorrumpeerd door trauma en waanzin. In de duisternis van zijn nalatenschap vinden we niet alleen het verslag van onvoorstelbare wreedheden, maar ook een eeuwige waarschuwing over de gevaren van het concentreren van te veel macht in de handen van één individu, hoe charismatisch of veelbelovend die ook in eerste instantie mag lijken. Het laatste echo van zijn bestaan weer klinkt door de millennia heen, als een ijskoud gefluister dat ons herinnert: absolute macht corrumpeert, niet alleen absoluut, ze heeft het potentieel om zelfs de meest onschuldige te veranderen in demonen, wier wreedheid elke menselijke bevatting te boven gaat. En misschien is het juist die verschrikkelijke les die zijn verhaal niet alleen relevant, maar essentieel maakt voor elke samenleving die streeft naar het behoud van haar menselijkheid tegenover de onvermijdelijke verleidingen van onbegrensde macht.